Artimang, lukumang, anyong susarana sa ipsade ni foroy si gadri achtertuin. We zien ni café service PD. We kari ko arti de prespartori en we baro di tu. We baro di Noord gomit Zuid, Oost we gomit West. We spede fa bronchi jarif ma masaranang. We bari o di en misdanga bra rodja. Ja, maar Gambo, die doe de baga, ja, de prespar news, zoals ik zei taki. We accident man, na tracé, we baden eerst van odi, en we accident met de harde stoere, de bani, voor archident, de tori, want tide, tori, def taki. En zo maar Gambo. Asasande, altijd tor def taki. Isabi de bijisma ba wan odo e koti. Ja. Of na wan tachi, ko no tak na wan odo na wan tachi. Abondi de kar patiëntie. Altijd aji bung en sweet fork toe. Maar die pranen, in pranen de kwetjen de zitten gen doti mooi alasani. Mes alasani. Da aji bung fork toe. We jere no, we da archi mija. Da wo archi, wan klep, pe de bijimaf kondere, go do belang va kondere. Je verstaan, da ko archa pis dati. Lispetiori, dis na Granlandi Coranti, Pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Het dorpo di dekar Alfonsdorp di dong na Oost-West Passi, chisi stroom no fu alateng. Atap satra tutentanga wang fu Augustus dipsade dang presidenti nangatek presidenti Chandrika Persat Santokhi nanga Masra Ronnie Brunswijk godrape fu go koti alenti druka knop fu afaya kan leti na ini Alfonsdorpu. Fu di strom konda penonu de ini wa yuruf one day dang wi presidenti Chandrika Persat Santokhi nanga witek presidenti Ronnie Brunswijk e bribi taki Alfonsdorp ka meki wan bijing fu ko mora fesi lek faden dekba. Alfonsdorpu dong na ini a districti Marowijne. Lispetiori, dis na Granlandi Coranti, Pristeri fu Communicatiedienst Suriname. So, dat doe je so na Guyana Tori. Ja. Dis na one of de eerste biji business trip van regering die zie. Ja, ta gaan mi bararo. Ja. Jere no. I musgon hai, jere no. Mi feni, je guana Guyana na buurman toch? Ja. En die sabde man op olie toe en je ook toe abi. Ja. Dat kan go naar de man, dat tak gelijk aan de man, luku zou kan doen samen. Juist. Want die saba eigenlijk, als aan dit begin zijn, sa Trinidad. Ja. Die een conferentie bij hoort toch over olietori, voor om in een regio naar olie en zo. Ja. Die sabi toch voor dus voor potu edeka wang. Ja. Zo. Dus maar na tusane play. Oké. Olie nanga gas. Ja. Je verstaan. Den begrijpt dat Guyana begin en olie kaba. Uno no begin ete. Nee. Isabi toch. Maar a gas voor Guyana de man tapen. Ja. Isabi toch. Dat want tak no one man nobody can touch. Dat de man taki. Ja. Only Suriname. Isabi toch. Dus dat Sernang so a president Masarchan Santokhi bedenkt dat jere no dat wanga Guyana o exploiteer a gas. Ja. Je verstaan. Oké. En a olie deal voor morobon toch. Ja, dat begrijp ook, ja. Ja toch. Ja, de Guyana zegt taki. Ja. Ik verstaan. Zo, dat die luku den tordisi, dus dan Masarchan aan een regering. Ik denk we moro fara. Ja. I verstaan. Want de man informera parlement ete. Isabi, want businessman be go mee toe. Voor be kan de ook getuigen en lijfelijk. Ja. Voor be kan doe mee ook toe. Maar bedrijfsleven dus. De man Ja. bedrijfsleven toe. Ja toch. Dus dan a private sector lek van de mij takken en alla de sandati. Maar pe masarachan ego serefi. Na voor eigenlijk de man go seti wan heri faye karasani. Pe om een bedrijf kon. Dus eigenlijk West-Suriname. Na, sande ma fesi be wan doekbato. Een foto. Ja. Dus nu, de man die zo setting officieel, want die babisma die be broken. Ja, dat doe sabi. Dat doe sabi. be broken. Ja, dat sabi. So, maar dat disi en we beji masaragado. Dat de
Mek de no trouwen no one drop krioli in a watervaardigheden die zie. Voor poren. Ja, ja. Zo. Dus dat je verstand dat je a gas ook weet dat want de Fransman, de a belangstelling, de brachon, Ook toe. nanga Guyana, isabito. Dus in begreep dat na Fomang is het en de je kies een ontsluiting voor brachon, Fransman, Guyana, Sernang. Ja. Dus nou een loon toe. En dat ik kan doen boonzaak toch. Business. Sanoman ganga bote gwanga waji. Want je begrijpt dat de broodje quarantaine kon. Dat is belangrijk. Dat belangrijk. Je verstand. Ja, ja. Dus alla descendisi gogo set dape. Dus harde afspraken meki. En de afspraak dus in feite a ede de tu presidenti de matis don pode ede ka wanda de matak yere no. Dat we horu serfap chifinga. Ja. Dat we zorgen voor setasani. Dat is. Takangami. Na bosa. Dat is mga masargambo. Dat betekent dat je eleksa chantaki. Chantak uneseta sanji unu. Want una goe toch. Ja, wat is maar de gwe. We zitten hier de chuan de kong. De kong. En je begrijpt, if zo'n san zit masargambo. Als een coseti. Ja. Dat we ook de hier chuan. Ja. De kong. Ja. Ja toch. En Masarachan waarschuwt a private sector, zo de businessman, de zakenman, de zakenman, de mabda. Want er een bedrijf de bagaya Dat doe sabi. Zo. Dus dat je begrijpt dat je bij waarschuwt de zakenman er taki. Uno gotrolas watara fisi. Dus ulasa boto want no. Traman fu doro sei kondere e bij bombiji pisperesani kerikba. Ja. Dus een aanloop voor gomita gasanga oli. Dus nou weer spin-off effect jotjes dape. Isabi toch? Dus in feite vind ik ook mooi. Para maribo leji jara. Ja, natuurlijk toch allemaal. Maar dat is want Uroko de. Uroko de toch. Omensani. Dus dat is mooi tandape. Ja. En dan een keer op breid. Me bedoel la foto nieuw niet keri. Of een nieuw foto die de mau meki industriepark sani. Je begrijpt? Ja, me begrijp je. Zeker. Ala de sandati. Ja. Dus de jongwang. Awa rode loper de mij trouwens de man. Ja, ja. Dus daarom je ziet ook toe dat als scoren san moet zet ook toe, want die scoren de jongen toch? I moest ook gaan scoren. Die moest gaan scoren voor goed doen toch dat die. En daarom de drop-out Ja. ook toe wansan opotok via jeugdzaken Ja, sani. ja. Pe ik kan go de drop-out die vindt dat je last kans de kan go leren een vak. Ja, tuurlijk. De kwam zogenaamde vakschool. Ja, en de man het ja nodig toch? En de man dat ook go werken ook toe in a oli na a gastok. Je verstaat Ja, hoor, tuurlijk, brado. ja, tuurlijk. Dus nadat wij zitten, dus in feite een regering DC, no e werken go met 2025. No. No. Maar dat kan met toch? Ja. We werken ja volk, Ja. dat volk zal bepalen. Je verstaat toch? Dat is aan de. Zo. Dus de begreep, dus de brachon ala de man. De maat sani, maar ko archi sa a president taki. Dat die moet doen. Ja, dat van olie en gas. Wat we wel gaan doen, minister Wiebes, natuurlijk hulpbronnen. Zo snel mogelijk het parlement, zo snel mogelijk het volledig kabinet en zo snel mogelijk de private sector en de media community dat plan te presenteren. Als het kan, reeds komende week. Want we hebben haast. En dat plan, daaraan hebben een team van deskundigen gewerkt van Suriname. En daarin heeft zeker staatsolie een belangrijke inbreng. En dat plan houdt in, namelijk dat wij zo snel mogelijk met Guyana overeenstemming moeten bereiken voor gezamenlijke gasexploitatie. En daarbij is berekend namelijk hoeveel Guyana heeft aan volume, die op dit moment niet geëxploiteerd wordt, want daarover heeft Guyana geen overeenkomst nog gesloten. Ze hebben alleen olieovereenkomst met de oliegiganten, in dit geval Exxon, maar niet met betrekking tot die gas. Dus die gas die komt, die wordt weer op een technische wijze weer daar gehouden, nog. Maar ze hebben gas. Daarnaast hebben we een paar
geweldige oliefondsen gehad in Suriname, waarvan slechts 1 appraisal is binnengekomen, binnenkort nog tweede en nog meerdere appraisal. Maar nu al is het al een schatting van hoeveel gas daar zit. Gaan we net als Guyana alleen oliezaken doen en gas weer daar wegduwen? Nee, we gaan ook gasexploitatie doen. Maar niet alleen. We hebben veel gas nodig. Frankrijk is geïnteresseerd in goedkope energie. Brazilië is geïnteresseerd in goedkope energie. Als je op dit moment in Guyana gaat, zie je een huge development. Op het gebied van infrastructuur, hotels die gebouwd worden. Een Marriott Hotel in Guyana is voor 1 jaar gecontracteerd al. Vol. Ze bouwen tweede. Een Hilton wordt gebouwd. Dit is allemaal als het effect, spin-off effect van die oil en gas. Dit gaat ook hier gebeuren. Maar je kan niet daar wachten in 2023, 2024, 2025. Je moet nu beslissingen nemen. Dus daarom hebben we het op agenda geplaatst. En de president van Guyana heeft gezegd ja. Guyana wil. Wij van Suriname zeggen ja, wij willen ook. En wat is het plan? Dat beide gasvoorraden uiteraard ontwikkeld worden met alle technische mogelijkheden die er zijn. En dat ze gebracht worden naar een centraal punt, daar het westen van Suriname boven Nikeri. Daar kan ook een shore base komen. En vandaar wordt er naar doorgetrokken naar West-Suriname. Om weer die bauxietvoorraden die daar liggen, miljoenen en miljoenen ton, weer te gaan exploiteren. Maar de deskundigen zeggen ook, doe het samen met Guyana, want op Guyanees grondgebied is er ook bauxiet. En die is van een hogere kwaliteit dan die van Suriname. Dus breng die twee samen. En ga gezamenlijk dit exploiteren. Dus dan heb je gas, dan heb je bauxite, en dan heb je die nieuwe energie die geëxporteerd kan worden en waar Brazilië nu al gezegd heeft dat ze belangstelling daarvoor hebben. Nou, dat zijn die grote ontwikkelingen. Maar tegelijkertijd zeggen wij nemen mee die industriële ontwikkeling in West-Suriname en zij zeggen ze nemen ook mee die industriële ontwikkeling in Oost. Waarbij wij zeggen, wij willen een industrial park hebben in het westen. En tegelijkertijd willen we dan daarmee een markt verwerven in Nikeri door daar die airport te zetten. Ook tegen die achtergrond van oil en gas. Maar een airport die voldoet aan internationale standaarden. Voor ook grote toestellen rechtstreeks vanuit Europa. Dan heb je een heel belangrijk markt ook dan onder jouw beheer. Ook een deel vanuit Guyana. En dan kan die economische activiteit daar komen. En daarom soms als dingen besproken worden van een markt, dan lijkt het een soort marktverhaal. Maar het moet in perspectief gepresenteerd worden, al die projecten. En deze projecten zijn allemaal goedgekeurd in de regering. Meer dan 50 stuks. Ook lokale projecten naast die grote projecten. Waarbij de districtscommissarissen samen met de DR's en RR-projecten hebben geïdentificeerd. Dus nogmaals, dit is het plan. Nu is op hoog politiek niveau gezegd go. Dat wil zeggen, het deskundig team moet nu snel gaan werken. En daarvoor is er ook een tijdlijn ontwikkeld. En dit moet allemaal binnen een jaar ready zijn. De hele studie. Juridisch, technisch, samenwerking. Inmiddels hebben we dan die sub-regionaal meeting op Head of States meeting. Waar Brazilië concreter kan ingaan op hun belangstelling.
en op hun behoefte om die energie af te nemen bij ons. Maar ook mogelijkheden van infrastructuurontwikkeling en gebruik te maken van de infrastructuur, die weginfrastructuur van Brazilië, Guyana, Suriname en ook vanuit die kant Frans-Guyana. Die opties moeten allemaal gaan ontwikkelen. Dus nogmaals, dat plan is geen projectidee. Laat dat vastgesteld worden. Het is geen projectidee. Het is een plan. En dit moet nu uitgewerkt gaan worden, nu er een go gegeven is op politiek niveau. En komende week gaan we VP, regeringsraad, DNA-voorzitter, parlement, private sector, media, laat ze allemaal deelgenoot zijn. Dat geen geheim plan is, dit is het. Wat we willen. En daarom ben ik bijzonder blij. En dat was mijn boodschap aan die private sector. Die joint local content nu. Hopelijk dat jullie proactief gaan optreden nu. Hopelijk dat jullie er ready zijn als die brug daar gaat komen. Met voldoende plannen. Hoe een stedenbouwkundige ontwikkeling te brengen. Aan beide kanten van de brug. Met business, met duty free. Dat als we gaan voor die industriële ontwikkeling. Dat de private sector ready is met hun plannen. Want ik kan je nu al zeggen, de informatie die we gehad hebben, is dat heel wat buitenlandse bedrijven nu al grote lappen grond kopen in Nigeria. Nou, dan ga je die vraag stellen, waarom doen ze dat? En wat? Waar zijn wij? Waar zijn wij? Waar zijn onze local content? Dus mensen wakker worden. Laten we alvast die proactieve houding gaan aannemen. De directeur van Haken Bank is hier. Ook daar zijn er discussies gevoerd. Hoe kunnen we nu met de beide markten die financial inclusion hebben naar beide markten? Hoe kan Haken Bank en andere banken hun vleugels uitslaan naar Guyana? Waar nog beperkingen zijn om valutarekeningen te openen. Nou, hier is Haken Bank. Al deze zaken moeten zijn kansen, mensen. En ik ben bijzonder blij dat we het bedrijfsleven heel tijdig hebben bij betrokken. Bij deze ontmoeting, waardoor ze nu ook zelfstandig hun eigen meetings kunnen hebben. Private, maar we gaan door met public-private. Zo, dat doe je ra president. De man taki voert dat je ne voor baskita. Nee. Als donkaba. Ja. Suma no verstang, na wana no one verstang. Dat is- Ik begrijp me, Maar brada. leg uit. Ja, Dat zijn Euroko. isabi toch. En dan wat trasan e gebeur nu. Ja. Want tamara yo yere taki brochief quarantaine bouw, maar dat Oost-West passie no bro. Broko. Taka toranga mi bra rut. Masa gambo motegi asanati. Afvalok musabi. Ja. Omdat isa ibeta kwasani fu mooi wefi tok. Mooi wefi beleid. Leg die uit, man. Sana maar mooi wefi. Mooi wefi na visi die e shwen e ko pipa te brek taliba. De e shen a mooi. Ja. Je tak heeft mi chisa visi die spot in wan panjong mionja. Heerlijk lekker. Juist. My kori karabiasi wan tiare ka shoro. Alleen onder si por, alleen tere nyanyang. Dat is sanga atori voor infrastructuur, voor Oost-West verbinding. Dus wakti. Nangadeng, Oost-West. Wacht. Ja, ja. U met kardes aan boem. Oost-West verbinding. Zwart van Brugstraat. Highway. Alla den sang zo. Sap sangadeng. Dus je begreep dat je a vorige, kijk, we moesten go terug toch naar vorige Nee, regering. maar jere Want no. je systeem staat toch? Te fadon inom loko pe fadon naki mofo. dat- De je lapa brudo. dat die- Te lapa brudo de loko tak. Dat ben je tot nu toe. Daarbij mi stot me futu mino. Mag stot me futu. Dat die. Die tori. Dus jij ziet dat je, alvast de man, en leg uit, Noor Mohamed, minister voor Openbare Werken. Ja, Dan apa man- dat te worgora. Met tegen, dan man leg uit dat hier, no. Ama moest go tak nanga ding aannemer. Ja. Dus een aannemer. Ja. Dat zijn maar met de passitori. Ja. En dan bleek dat hij 100 miljoen Amerikaan dollar mas rekabo. No me karap komis don boom. 100 miljoen Amerikaan dollar de man op de man. Wakti a vorige regering. No op de man. Maar de man be len money. Sa de douanga money. Scatter. Scatter met tegen. En dan je ziet dat de man bij job heeft dat jaren. Umek mooi passie, umek disi. Maar in op niks.
Inopai de pai, man. No, no pai. Dus wat die in feite Ai. sang a regering dis go do, met name minister Financiën, Ja. na doef owe, Ai. dat de man go takanga de schuldeiser, Ja, ja. dus de man die mek passie, de Ja. man die de aannemer, kota keso. de hele cool dipsing groep bij Italië. Ja, Chongalanga. ja. Heb je toch? Dus dat de man go taki, Tanga mine ook, ja. mine zo to, sabi to, ja. ja, mine so sabi. Mijn Mooi zo. transport. Zo, dus dat de man go takanga de man dat sang kon uit de bus. Dat de man takanga de man tak jere no brara. We payu, Ja, de euroschuld, ja, dat we pay, en de nieuwe, want je pay de man baga toch? Pay Ja. go door toch? Ja. Dat we treffen we maatregel, dus voor we payu. Maar we payu. ja. Het was chim zo, if na zoveel procent voorzien, Ja. maar we payu. Want if je nou, go takanga de man, Dat is aan het aan zo. ook dan zo, en de man leti. Want if je nou pay me, maar Ja. zeg gambo. Min hoor ook al. Min hoor ook toch? Dus in feite, zei je legt me uit ja, naar zuiver, mooi wifi. Ja. Maar isaba sandi de kar santoli, atu futu burichi. Na beleid dat ook Ja, toe. toch, ja, Want toch. isaba burichi dat dat uit napa wan presi toch, want atu futu no mo toch. Ja, ja. Isab normaal burichi af voor futu. Voor futu, Maar ai. die zien een bijzonder burichi. Je verstaat toch? Ja. Dat atu futu. Dus hij draait lonta wan presi. Ja, ja, ja. Dat hij lang hij fara wan bong. Met alle jugu. Ja. Alle consequenties sapsa da bon fadon da. E barjis mame woroko. Ai, ai. Terwijl Noti. niente capito. Ja, want jere, wat maar die mi bete mi tu tak jere no. Im join de man talk, im join de man NDP, isabi talk. Fudu Dan sang. aksa man tak say, jere, maar swat on brusar te meki talk. De mai roko talk na san, burichi sa te. Sa on brusar te roko. Santoli burichi. Mooi talk. Ja. Maar no pay de man. Nee. If you no pay de man, da a nieuwe regering die skong da ai pay. Dan Ja. actie misref af. Suma eigenlijk setatori. Im aksaman tak if I no kon join you know. Dus ja toch, want if you no pay man en mi pay, dan mi pay you do atori toch. Iya toch. Ja toch. Ami do awroko. Ami do roko toch. Want if mi no ko pay you, mi Hey. no ko regelen aan Hey. you. Ja, Hey. je verstaan. Da awroko ne do toch. Nee toch. Dan een mooi wifi. Dat is toch, dus je ziet ook dat een regering die zie, het doet het tori meneer, probleem, maar ik zou met tegen maar Gambo, saaf, we lossen dit probleem op en dit probleem bij lei, boven probleem lei. Adete. Dat dit is de man visie, liep die de man zie, dat de De- man zitten kom. Dus in feite, alle projecten die je gaat doen, Ja, of konotak project, alle werken die je gaat doen, no in mijn master na. Wie spefser na je gaat doen? ja. Je moest met aan wansani, corruptie of wan forum, die komt boven water. Met jongen, God zeg forbid, jongen, mami, kado Dus je man, vraagt kapatuba. af, dus je vraagt je af, jongen, van de man bij Uroko, dus corruptie lei, fromude, in een paiman, in een dati. Maar alle de sans naar de deurswendelaars bedwent. Met tegen jongen, maar Gambo, met tegen jongen. Zo. Dus de je begrijpt, maar meku archi, a pisfa, voor masar normo amen. Ja. Ja, dank u wel, voorzitter. Ik ga gelijk van start. Lid Chang had wat vragen gesteld die deels al beantwoord zijn door de minister van Buitenlandse Zaken. Het enige wat ik nog wilde toevoegen is dat de opdracht die gegeven is aan de consortia is een feasibility studie, bestaande uit verschillende deelstudies. En één van ze is, want dat was een vraag, Free Markeson is een compleet businessmodel opstellen voor alle onderdelen. Dus dat is ter informatie. Zo heeft dit onderzoek, vraagt veel meer rapporten, onderzoeksrapporten, ten opzichte van zeg maar, het onderzoeksrapport van 2011. Maar anyway, die TOR is beschikbaar, dan kan je zien welke studies wij vragen als ministeries van Openbare Werk van beide landen dat gedaan moet worden. Omdat het natuurlijk leuk zou zijn als inkomsten van elders zouden kunnen komen. Het proces wordt gevolgd door het ministerie van Openbare Werken. We kunnen dat ook ter beschikking stellen. Wat wanneer gebeurt, etc. Het lid Parmeester had een vraag gesteld over gasbauxietindustrie, maar dat is al beantwoord door de minister van Buitenlandse Zaken. Het heeft onderzoek nodig, daar ben ik helemaal eens. Er bestaan wat onderzoeken, de voorgaande onderzoeken. De bauxiet rijdt niet weg. Maar het is nodig om wat dingen te updaten, daar ben ik helemaal eens. Dan hadden wij een vraag van het lid Jogi over de Oost-West-verbinding.
Laat me u zeggen dat ik hier in het parlement heb gezegd dat wij niet zomaar dingen gaan doen. Als het gat er is en het gat wordt groter, moet u van mij niet verwachten dat ik ga toveren. Ik heb hier altijd gezegd, we zijn een regering van goed bestuur, verantwoordelijkheid. En vanochtend, met toestemming van de minister van Financiën, we hebben vaker gezegd dat we eerst gaan herschikken. En dat antwoordbesluit moet komen door van het ministerie van Financiën. En vanochtend om 9 uur hebben wij samen, op voordracht van de minister van Financiën, de grootondernemers van de grote, zeg maar, wegprojecten ontvangen. En de leningsovereenkomst of herschikkingovereenkomst, dus de financiële overeenkomsten zijn getekend en zijn toegelicht geworden. Wij maken ready de technische overeenkomst, donderdag of vrijdag. Maar wat betreft wegstrekking naar Nikeri, kunnen mensen die hebben gereden, als ze niet snel hebben gereden, al zien dat de aannemer die daar bezig is, al begonnen is met werkzaamheden. Ik heb de foto's vanochtend 9 uur gehad. Dus als u er misschien 7 uur was, hebt u misschien niet gezien. Maar 9 uur waren de foto's al binnen. Dus die werkzaamheden zijn hervat. Dat geldt ook voor de andere projecten. Die zullen hervat worden. En u gaat misschien volgende week meer informatie krijgen hoe wij onder heel moeilijke omstandigheden van weinig middelen deze grote projecten van honderden miljoenen weer gaan oppakken op een of andere manier. Toch? Dat is wel de bedoeling. Dan had lid Jones de lid Jones had dezelfde vraag over de Oost-West-verbinding. Dat heb ik dus al toegelicht. Zo, nanga asandisi, dat is tak passe op. Ja. Want vice grand lanti, dus de regering, nanga staff level agreement, Ja. die de man bereikt nanga IMF, Ja. dat door op era. Ja, want IDB o Johansani. IDB op die 570 Ja. miljoen Ja. dollar. Ja. Dat heeft Jip als staat. Ja. In de Dus 3 jaar. in de 3 jaar, dus zolang asan dat teken. Dus je ziet dat door op die mama serna, terwijl de door op tapu. Alles aan betappen. Mi wan actie a president van Kondre disi. Anga een regering. Dus a regering Santoki Brunswijk. Ja. Soort soroto de venif op de doro die vorige regering tapu. Ja, maar eerlijk. Dat na soroto. Oh, dat na soroto. Ja. Eerlijkheid. Eerlijkheid. Vertrouwen. Vertrouwen. Dat Betrouwbaarheid. Dat na soroto. Oh, dat na Ja, soroto. meneer. No trasan. Dat na soroto. Oh, Ja, mi den kan wan doro No. be tapu, mi den kan wan speciaal soroto. No. Dat na soroto. Oh, dat na soroto. Ja, meneer. Vertrouwen. Vertrouwen, ja. Eerlijkheid. Ja, dat- Transparantie. Dat na soroto. Mooi zo. Now, Oké. now you're talking. Ja. Je verstand. Zo. Maar dat is lekker. Amadoro? Akel doro meneer tijd na maar op grond tapu. Ja, Ja, dat was is nog tapu. de. Maar we verstaan dat na een tordisi. Dan tanga sociaal tori serf de na IDB fonds story. Ja. Dus lekti. Dus desma de meki bari erigeri. Ja. Den ten e kontu. Natuurlijk. Pedo feni. Jepi. Ja. Dat want dat na vertrouwen na sorto dat we woroko. Ja. Ja, we barodi, we taku grantani. Dat we beka teku tenf ari bani no se donya makaf archi. Maar prins pari in het ordisi. Laten we verdraagzaam zijn in dit land. Ja? Ja. No mek no wansma kotrowe krioli ini watara. En amoro belangrijk wat zij moest doen voor Jip Yuserefi als persoon. Daar mag je wel een egoïst zijn, isabi, dat je troos je anu in a grond. Pranu ansani, maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. Ja, bisma de tijd was stonjari, toch hij prantaya wiri in wan voersaka. Ja. Dus sana you die abwa jari die na santi, we leven in een vruchtbaar land. Dus dan mek moeite, jep you serefi, vikant napu, dat tijd napu, dat granlanti, e wakatra afpassi committee. En minen na masar dignity, gambo. Ja, want ze gaan boom af tapu. En met accidesma voor het trouwe doti tap strati. Hoor je kondre senang kring. En met dat grantangi te wantralis baga. En wansanu non vergeten. Usaptaka percentage van COVID-tori of de prek laji, gote ka prek. Get up,